Doe het met deugd. Mensen zeggen dat jullie super lieve spelers zijn. Heel graag op de foto gaan, handtekeningen uitdelen. Zeker, we hebben een hele goede ploeg, een vriendelijke ploeg en we willen alles graag doen voor onze fans, dus dit is een van deze dagen. De kapitein die heel tevreden is. Zeker. Ik laat jou het laatste woord horen, Ryan, met je fans. Willen alle fans wat dichterbij komen alsjeblieft? Jullie daarachter ook, mevrouw, moeders, tantes, oma's. Nog ietsje dichterbij alsjeblieft. Ik ga wat roepen en jullie doen het allemaal na. Jullie weten wel hoe het gaat als we winnen, dus volg maar. We are Bruges! We are Bruges! Kan iets harder vinden. We beginnen opnieuw. We are Bruges! We are Bruges! Beter. Super Bruges! Super Bruges! Kan nog iets beter. Ietsje. Super Bruges! Super Bruges! We are wonderful! We are wonderful! Hey, nog meer springen alsjeblieft. Nog één keer. We are wonderful! We are wonderful! Dankjewel.